Is jou vyver aan soet? Okay, dis koud dus. Ouens, nee man, jullie kan maar hier op die straat, matie. Hoe is jullie? Jo. Itzel. Is wie happy dat is? One, go. Is Christmas in Chicago? Hoe begin ik waar nou? Laat ik maar klaarblo. Je mag het pijn van lach. Gaat ik op een hoe? Alright. This is a blooper. This is a One. Is Christmas in Chicago? Hoe begin is waar nou? Laat ik maar klaarblo. Je mag het pijn van lach. Zo kopie die Brenda op een nadong. Ons heeft een story om te vertellen. Gaat ze het zo met zijn Fabia? Het is een story van Jezus, die zien van God. Koekie water en dan gooi die duivel in die pot. Als je in is, breng je kennis, je oma in voor dinges. Daai is so kwaai, so kom maak 'n draai. In Makaway. Is Christmas in Chicago? Hoe begin is waar nou? Laat ik eens maar klaarblo. Je mag het pijn van lach. Zo kopie die Brenda op een nadong. Ons heeft een story om te vertellen. Dan moet je het zo met ze in Bial. Het is een story, die zien van God. Kook die water en gooi die duivel in die pot. Als je in is, breng je kennis, je oma in voor dinges. Daai is so kwaai, so kom maak 'n draai. In Makaway. What's up,